Ga jij mee op wereldreis? Hallo allemaal, Dutchies to be, welkom. Wij gaan vandaag kijken naar de wereld. We're gonna take a look at the world today. And specifically we're gonna look at the names for countries and then nationalities and languages. But we're gonna do this in Dutch. Wij gaan dit in het Nederlands doen. So if your Dutch is not on the level yet that you can follow me, even though I'm speaking very slowly and clearly, then know that you can activate the subtitles in the YouTube settings. You can activate them for English or for Dutch, or you can adjust the video speed and make it even slower, or maybe speed it even up a bit if you think, Kim, you're speaking too slowly for me today. Ja, dus wij gaan kijken naar de namen voor landen, continenten, talen, nationaliteiten. En daarom heb ik hier een kaart van de wereld. Dit is een wereldkaart. Wereld, de wereld. En ik ga jullie dus namen leren voor landen waar ik naartoe ben gereisd. Waar ik op vakantie ben geweest. Want als we alle landen gaan doen, dan wordt deze video heel lang. Dus ik geef voorbeelden van 26 landen waar ik ben geweest in mijn leven. En dan ook de namen voor de mensen die daar wonen en de talen die ze spreken. En soms voor wat steden. En ik geef jullie ook daarna nog een top 10 van de grootste landen ter wereld. En als je daarna meer wilt oefenen, dan kan dat ook. Want deze video heb ik met extra materialen ook toegevoegd aan de Dutch for Beginners course. Namelijk aan les 3. Where are you from and where are you living now? Ja, ik heb ook een video daarover gemaakt. Hoe je zegt waar je woont of waar je vandaan komt. En ik ben natuurlijk heel benieuwd waar jullie vandaan komen. Dus waar woon jij nu en waar kom jij vandaan? En wat is jouw nationaliteit? Dus als je wilt, kun je dat ook delen met ons in de reacties. Nou ja, dit is de wereld. En wij hebben 7 continenten. 7 werelddelen. Namelijk Europa, Azië, Afrika, Antarctica, Australië / Oceanië. En dan Noord-Amerika en Zuid-Amerika. Ik woon in Europa. Want ik woon in Nederland. En ik kom ook uit Nederland. Dus ja, ik kom uit Europa. Kun je dat zeggen? Europa. Met een E. Je schrijft een E, maar je zegt E. Europa. Ik woon in Nederland. En alle andere landen zijn het buitenland. Dat kun je zeggen voor andere landen dan het land waar jij woont. Dus als jij bijvoorbeeld in Spanje woont, dan is Spanje jouw land. En alle andere landen zijn dan het buitenland. En mensen die uit andere landen komen, zijn dan buitenlanders. Dus ik woon in Nederland en ik ben een Nederlander. En andere mensen die naar Nederland komen, zoals jullie, nou ja,
Misschien kijken er ook Nederlanders, maar de meeste van jullie zijn uit het buitenland. En als jullie verhuizen naar Nederland, zijn jullie officieel een buitenlander. Buiten, outside, land, land, country. Dus een outlander, een outsidelander, zoiets. Nu gaan we kijken naar namen van landen waar ik op vakantie ben geweest. En ik ben in 5 continenten geweest. Namelijk Europa, logisch, Afrika, Azië, Zuid-Amerika en Noord-Amerika. De meeste landen waar ik ben geweest liggen in Europa. Europa is ook heel klein en het is makkelijk om hier te reizen. Nou, land nummer 1 is natuurlijk Nederland. En de mensen in Nederland heten Nederlanders. Ik ben een Nederlander. En de nationaliteit is Nederlands. En de taal is ook Nederlands. Het tweede land is het buurland België. België ligt onder Nederland. In België wonen Belgen. Maar België is eigenlijk verdeeld in 2 delen. Het bovenste is Vlaanderen. Daar spreken de mensen Vlaams. En Vlaams is eigenlijk ook Nederlands, maar met een accent en met soms andere woorden. Dus daar wonen Vlamingen. En in het zuiden, daar heet het Wallonië. Daar spreken de mensen Frans. Ja, dat zijn Walloniërs. Dan naast Nederland ligt ook Duitsland. En in Duitsland wonen Duitsers. En zij spreken Duits. Dus dat zijn 2 buurlanden. Aan de andere kant van de Noordzee, ja, de oceaan, de zee, eigenlijk de Noordzee, ligt het Verenigd Koninkrijk. En een ander woord is Engeland. En daar ben ik ook geweest. In Londen, de hoofdstad. Hoofdstad betekent capital, de hoofdstad. Dus, en in Engeland wonen Engelsen en zij spreken Engels. Dan gaan we naar beneden, naar Zuid-Europa. Ik ben ook in Frankrijk geweest. En in Frankrijk wonen Fransen. En een man is een Fransman. En een vrouw is een Française. En zij spreken Frans. Nog meer naar beneden is Spanje. Daar ben ik heel vaak geweest. Ik hou heel veel van Spanje. En iemand die in Spanje woont, heet een Spanjaard. En zij spreken Spaans. En ik ben ook in Gran Canaria geweest. Dat is een van de Canarische eilanden. En dat ligt hier. Voor de kust van Afrika, van Marokko. Naast Spanje ligt een ander heel mooi land, namelijk Portugal. En in Portugal wonen Portugezen. Ja, je bent Portugees als je in Portugal woont. En je spreekt ook Portugees. En ik ben ook op het eiland Madeira geweest. Madeira ligt hier in de zee, ook voor de kust van Marokko. En Madeira is officieel een Portugese kolonie geweest. Dus ze spreken daar ook Portugees. En iemand op Madeira, ik weet niet hoe die heet, een Maderiaan? Ik heb het niet opgezocht, sorry. Dan ben ik ook in Zwitserland geweest. En in Zwitserland wonen Zwitsers. En ze spreken daar verschillende talen.
bijvoorbeeld Zwitserduits en Frans en Italiaans. In Italië ben ik ook geweest. En in Italië wonen Italianen en ze spreken Italiaans. Malta ligt onder Italië. En op Malta woont mijn zusje. Maar zij is geen Malteser. Nee. Zij is Nederlands. Zij is verhuisd. Dus zij is een buitenlander op Malta. Ja, als je in een land woont, zeg je meestal ik woon in Nederland of ik woon in Spanje. Maar als je op een eiland woont, zoals Malta is een eiland, dan zeg je ik woon op Malta. Dus je woont in een land als het vasteland is en je woont op een eiland. En trouwens, een andere zus van mij woont in Italië. Ja, dus één woont in Italië, één woont op Malta. En een van mijn broertje, gaat verhuizen naar Spanje. Al mijn familie woont overal in het buitenland. Griekenland, daar ben ik ook geweest. En ook op Rodos. Rodos is een Grieks eiland. En in Griekenland en in Rodos wonen Grieken. Je bent een Griek van nationaliteit. En zij spreken Grieks. En ik ben ook ooit op Cyprus geweest. En Cyprus ligt voor de kust van Turkije. En Cyprus is half Grieks en half Turks. En als je van Cyprus komt, ben je een Cypriot. En als je aan de ene kant woont, spreek je Grieks en aan de andere kant Turks. Even kijken. In heel veel landen hier in Oost-Europa ben ik niet geweest. Maar ik ben wel in Tsjechië geweest. In Praag, de hoofdstad Tsjechië. En als je uit Tsjechië komt, ben je een Tsjech. En daar spreken mensen Tsjechisch. En daarboven ben ik in Polen geweest. Ooit 1 dag. Ik was eigenlijk in Duitsland. Ik woonde toen in Duitsland. En 1 dag ben ik net over de grens geweest. Dus ja, officieel ben ik in Polen geweest. En in Polen, als je daar vandaan komt, ben je een Pool. En dan spreek je Pools. En ik ben ook ooit 2-3 dagen in Letland geweest. In Riga. In de hoofdstad ook Riga. Riga. Weet eigenlijk niet wat we zeggen. Riga. Ja, met een G. En als je in Letland woont, ben je een Let en spreek je Lets. Dit waren de landen in Europa. Zoals je ziet ben ik niet naar alle landen geweest. En ik ben bijvoorbeeld niet in Scandinavië geweest. Ik wil ook graag een keer naar Oost-Europa. Misschien in de toekomst. Waar ik ook ben geweest is een paar landen in Azië. En het eerste land is Turkije. Turkije ligt een klein deel in Europa officieel en de rest in Azië. En in Turkije, als je daar vandaan komt, dan ben je een Turk en dan spreek je Turks. Daarnaast ben ik ook daar naar Indonesië geweest. 1 keer. Ik denk dat dat mijn verste reis is geweest. Ik was toen op het eiland Java in Jakarta, de hoofdstad. Mijn stiefvader komt uit Indonesië en heeft daar ook een appartement. Dus ik ben 1 keer met hem meegegaan naar Indonesië. En mijn stiefvader is dus Indonesiër. En hij spreekt Bahasa Indonesia. In het Nederlands, hij spreekt Indonesisch. Daarnaast ben ik ook in Hongkong geweest. En Hongkong hoort nu ook weer bij China.
Ik ben ook 2 dagen op het vasteland in China geweest, in Shenzhen. Maar goed, in China en in Hongkong wonen Chinezen. Dus als je daar vandaan komt, ben je een Chinees en spreek je ook Chinees. En ik ben ook op Sri Lanka geweest. Dat ligt onder India. En in Sri Lanka wonen Sri Lankanen. Ja, dus dan ben je Sri Lankaan. En ze spreken verschillende talen. Bijvoorbeeld Singalees en Tamil. Ja, verder ben ik niet in Azië geweest. Ik weet dat veel Nederlanders heel vaak naar Azië gaan, maar ik ben daar verder niet geweest. Ik ben in 2 landen in Afrika geweest, namelijk Tunesië. En Tunesië ligt hier. En als je daar vandaan komt, ben je een Tunesiër. En in Tunesië spreken mensen vooral Arabisch en Frans, want het was een Franse kolonie, of een Berbertaal, als ze Berber zijn. Er zijn verschillende Berbertalen. En een ander Afrikaans land is Gambia. Gambia is heel klein en hier aan de westkust van Afrika. En als je daar vandaan komt, ben je een Gambiaan. En in Gambia hebben ze heel veel talen of dialecten. Maar bijna iedereen spreekt heel goed Engels, want het was een Engelse kolonie. En anders spreken ze bijvoorbeeld een dialect als Wolof of Mandinka. Ja, dus dat zijn maar 2 landen in Afrika. Ik zou graag nog een keer naar andere landen daar willen. Maar waar ik het liefste naartoe ga en waar ik maar 1 keer tot nu toe ben geweest, is Zuid-Amerika. Eigenlijk hier de Caribiën, Midden-Amerika, namelijk Costa Rica. Dus is dat dan Zuid of is dat dan Noord? In elk geval, ik ben in Costa Rica geweest en dat was echt fantastisch. En als je daar vandaan komt, ben je een Costa Ricaan en ze spreken daar Spaans. Ja. En ik zou heel graag een keer naar andere landen in Zuid-Amerika willen. Peru, Colombia, Guatemala. Dat is nog steeds mijn droom. Ja. En tot slot ben ik 1 keer in Noord-Amerika geweest. Ja, in de Verenigde Staten. En ik ben in 2 staten geweest, namelijk in Georgia, in Atlanta, maar wij zeggen Atlanta in het Nederlands. En in New York, in de stad New York. Ja, dus nogmaals, ik ben dus inclusief Nederland in totaal in 26 landen geweest. Het kan zijn dat ik misschien 1 of 2 landen ben vergeten, waar ik misschien als kind ben geweest. Maar tot nu toe zijn dit de landen die ik me kan herinneren. 26 landen, waarvan naar sommige landen heel vaak, bijvoorbeeld Duitsland en Spanje en ook Portugal meerdere keren en Italië, Frankrijk. Maar ik wil graag in de toekomst weer naar andere werelddelen en andere continenten dan Europa, als ik me psychisch weer helemaal goed voel. En ik ben dus in veel landen naar verschillende steden gegaan. Steden is het meervoud van stad. 1 stad, 2 of meer steden. En er zijn dus nog veel meer landen, zoals je kunt zien. Maar het wordt te veel als ik die allemaal ga opnoemen. Maar ik wil wel eindigen met de 10 grootste landen en ook hun inwoners en de talen. Nou, het grootste land ter wereld is natuurlijk Nederland. Nee. Het grootste land ter wereld ligt hier. Ja, dat is Rusland. Het gaat dus over oppervlakte, niet het aantal inwoners. Wat is letterlijk qua oppervlakte het grootst? Rusland.
En Rusland, als je daar vandaan komt, ben je een Rus. En als vrouw kun je ook zeggen, ik ben Russin. En dan spreek je Russisch. Ze zullen vast heel veel dialecten hebben, maar de hoofdtaal is Russisch. Op nummer 2 ligt dit grote mooie land, Canada. Ja, en als je uit Canada komt, dan ben je een Canadees. En dan spreek je Engels. Misschien Canadees-Engels, maar je spreekt Engels. Het derde land is, volgens het internet, de Verenigde Staten. Ja, dus de Verenigde Staten, als je daar vandaan komt, dan ben je een Amerikaan. Dat ben ik net vergeten te zeggen. Je bent een Amerikaan. Want wij noemen dit ook wel Amerika in het Nederlands. En dan spreek je dus ook Engels. Dan nummer 4, volgens het internet, is China. Die hebben we net gehad ook. Dan ben je Chinees en dan spreek je Chinees. Nummer 5 is dit mooie grote land hier met superveel mooie natuur en de Amazone en alles. En ook een heel mooie taal. Brazilië. En als je daar vandaan komt, dan ben je een Braziliaan. En dan spreek je Portugees. Dan nummer 6. Die ligt hier. Dat is Australië. En als je uit Australië komt, ben je een Australiër. En dan spreek je Aussie English. Dus ja, Engels. Nummer 7 is dit hele mooie land, India. En als je uit India komt, dan kun je zeggen, dan ben je een Indiër. En ook in India spreken mensen veel verschillende soorten talen en dialecten. En veel mensen spreken heel goed Engels, want dit was ook een kolonie. En daarnaast worden er talen gesproken zoals Hindi, Urdu, Tamil, ik weet niet. Nou, en nog veel meer. Dan nummer 8. Dat is weer hier in Zuid-Amerika, Argentinië. En als je uit Argentinië komt, ben je een Argentijn. En dan spreek je een hele zwoele vorm van het Spaans. En dan, nummer 9, ligt weer in Azië. Dat is hier, Kazachstan. En als je uit Kazachstan komt, dan ben je een Kazachstani. En 2 grote talen die worden gesproken in Kazachstan zijn het Kazachs en het Russisch. En dan het allerlaatste land is, even kijken, hier, Algerije. Algerije. En je bent een Algerijn als je daar vandaan komt. En veel mensen spreken daar Arabisch en of Frans, want het was ook een Franse kolonie. Of ze spreken een Berbertaal. Ja, dat was het. Nou, er staan dus meer landen en nationaliteiten en van alles in de Dutch for Beginners course. En in die cursus kun je ook meer Nederlands leren. Alle basics, fundamentals. En jouw Nederlands oefenen. En ik ben dus heel benieuwd waar jullie vandaan komen. Dus zet het in de reacties. Uit welk land kom je? Wat is dan jouw nationaliteit? En waar woon je nu? En misschien wil je ook delen, in welke landen jij bent geweest of waar je graag naartoe wilt. Nou, lieve Dutchies to be, als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. Daarmee help je mij enorm. En als je meer Nederlands wilt leren en je was nog niet geabonneerd, dan kun je je nu abonneren. En als je andere mensen kent die Nederlands leren, dan kun je natuurlijk mijn kanaal of mijn video altijd delen. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. En ik wens jullie allemaal weer een heel mooie dag. Tot heel gauw in de volgende video.